Kies het klantnummer waarvoor u een bestelling wilt plaatsen. Als u aparte facturen wilt voor een bestelling, kies dan voor de optie Aparte facturen. Kies daarna hoe u wilt bestellen. Ofwel via de catalogus, ofwel via de snelle ingave, direct verwerkt met de productcodes, of via uw bestellijst, lijst van al uw bestelde producten het afgelopen jaar, ofwel via voorkeurlijsten, lijst met uw favoriete producten, of via uw wachtlijsten, oude bestellingen die u hebt opgeslagen. Opgelet, uw volgende leveringsdatum wordt standaard vermeld. U kunt uw leveringsdatum lijn per lijn veranderen, of in één keer voor uw hele bestelling. In het laatste geval vinkt u de optie standaard aan op de productlijn waar u zich bevindt. De nieuwe datum is dan geldig voor de hele bestelling. De verticale gekleurde lijnen geven de temperatuur aan van het product. Groen is vers, blauw is diep gevroren en oranje is gedroogd. De icoontjes staan bij het product. Het icoontje Promo betekent dat het product in de folder staat. De A betekent dat er een actie aan het product is verbonden, bijvoorbeeld gratis producten. Het hartje betekent dat het product in uw voorkeurlijsten staat. Het sterretje dat het product in de aanbesteding of offerte staat en of met korting. En de opgestoken duim dat het product voor uw organisatie of bedrijf wordt aangeraden. Als u een product wilt toevoegen, kies dan de hoeveelheid en klik op het winkelkarretje. Als u voor de optie Aparte factuur hebt gekozen, vergeet dan het type factuur niet aan te vinken voor u op het winkelkarretje klikt. U vindt een overzicht van de toegevoegde producten in uw winkelkarretje. Rechtsbovenaan ziet u ook het totaalbedrag van uw bestelling. Het groene winkelkarretje is uw huidige bestelling. De blauwe zijn winkelkarretjes die niet actief zijn. Om uw bestelling af te ronden. 1. Klik onder het overzicht van uw winkelkarretjes op Valideren. 2. Voeg de referentie toe. En 3. Klik op Bestelling bevestigen. Uw bestelling is geregistreerd en u ontvangt een bevestigingsmail. Als de producten al in het winkelkarretje zitten, kunt u de hoeveelheden en of leveringsdata nog veranderen voor u bevestigt door op Wijzigen te klikken. Voor een volledig overzicht van uw profiel, klik op Mijn Bidvest. Op Mijn statistieken kunt u al uw statistieken bekijken op een grafiek of in een Excel-bestand. Ga naar Mijn profiel om uw persoonlijke gegevens aan te passen. Mijn bestellingen geeft u een overzicht van uw afgeronde en of lopende bestellingen. En bij Mijn facturen krijgt u een gedetailleerd overzicht van uw facturen en leveringsbonnen. Tot slot vindt u al uw acties en promoties door te klikken op Aanbiedingen.